De Aluku-vrachtvaarders, die vanuit het economisch sterkere Frans-Guyana vracht- en personen vervoerden, verdienden meer. En vele Surinaamse Maroons, Okanisi, Samaka en Pamaka, vervoerden dan ook liever bagasi voor de Fransen, wat regelmatig voor problemen zorgde met de Surinaamse koloniale overheid. De koloniale overheid van Suriname zorgde namelijk voor regulering en toezicht op de vrachtvaart. De in Albina gevestigde districtscommissaris van Marowijnen werd met de uitvoering ervan belast. Op Albina was er vaak weinig tot geen aanbod voor transport. Toch moesten de vrachtvaarders dagen tot wekenlang van de overheid standby blijven voor het geval bootvervoer nodig was. Met alle middelen probeerde de overheid de bagasiman ervan te overtuigen om naast militairen en overheidsambtenaren alleen vracht voor de in Suriname gevestigde goudzoekers te vervoeren. Aan Gaanman Oseise, die van 1884 tot 1912 Gaanman van de Okanisi was, werd door de overheid zelfs gevraagd om een kapitein nabij Albina aan te stellen, die voor de overheid een ordentelijke verloop van de bagasi moest zorg dragen. Deze kapitein, Dandiasi van de Nyanfailo, werd zelfs in het genot gesteld van 300 gulden per jaar. Een enorm geldbedrag dat een bagasiman in zelfs 4 jaar noeste arbeid niet eens een derde van verdiende. Om een idee te geven van wat een vrachtvaarder overhield in die tijd na 4 jaar bagasi, memoreer ik aan wat wijlen Gaanman Gasoma mij vertelde. Lang voordat hij Gaanman werd, zat hij als jongeman ook in de bagasi. Eerst samen met zijn opa, Dasode, en later samen met een ander oude man genaamd Dakwami Hayawatoto. Gedurende de bagasi werd, zoals dat gebruikelijk was, het geld dat de bagasiman die een boot bemanden gezamenlijk verdienden, opgesplitst in 2. Het grootste deel spaarden zij op om aan het einde van hun bagasiperiode onderling te verdelen voor de inkoop van producten die zij meenamen bij terugkeer naar hun dorpen. Het kleinere deel werd gebruikt voor levensonderhoud gedurende hun verblijf in het kustgebied en tijdens de bagasi naar de verschillende plaatsen aan de Lawa-rivier. Bij het verdelen van de inkomsten na 4 jaar noeste arbeid kreeg de jongeman Gasson 5 Surinaamse gulden voor de bagasi met zijn opa Dasode en 100 Franse frank, dat was toen 35 gulden, voor de bagasi met Dayawatoto. Totaal dus 40 gulden, wat dus neerkwam op 10 Surinaamse gulden per arbeidsjaar. In tegenstelling tot zijn voorganger Gaanman Oseise, stelde de in 1916 aangetreden Okanisi Gaanman, Dapapa Amakiti, zich minder inschikkelijk op naar de koloniale overheid. In het begin van zijn Gaanmanschap namen de conflicten rond de bagasi dan ook toe. De kritiek van de bagasiman over onder andere de te lage lonen en de steeds hogere winkelprijzen in Albina en Silora werd nog steeds niet gehoord door de koloniale besturen van Suriname en Frans-Guyana. De bagasiman kon nauwelijks het hoofd boven water houden. Uit eigen ervaring in de bagasi, hij is ook bagasiman geweest, begreep Gaanman Amakiti de pijn van de bagasiman zeer goed. Hij stond daarom voor 100% achter hem. In 1920 startte Gaanman Amakiti samen met zijn collega
Gaanman Awensai van de Aluku in het geheim met de voorbereiding van de staking van 1921. In juli 1920 riep Gaanman Amakiti vervolgens kapitein André terug uit Albina, die door zijn voorganger Osese op verzoek van de koloniale overheid aldaar als kapitein was aangesteld om de overheid te helpen met een ordentelijke verloop van de Bagasi. Zoals dat altijd en overal het geval is, was er in die tijd ook iemand die zich liet gebruiken als spion voor de koloniale overheid. Een Okanisi vertrouweling van posthouder van Lier, genaamd Dakodi, stelde de posthouder op 30 januari 1921 op de hoogte van de staking die de twee Gaanman aan het voorbereiden waren. Van Lier zette op zijn beurt Dakodi in om te proberen de toen gezaghebbende kapitein Genta van het dorp Powi te bewegen om een vergadering te organiseren van alle kapitein van de Bilo-regio om in opstand te komen tegen de eigen Gaanman. Deze poging mislukte. Dat Genta schaarde zich net als bijna alle Okanisi achter zijn Gaanman. Gaanman Amakiti zond midden februari 1921 een gezant, de Michigan-kapitein Aliamba, naar zijn collega van de Aluku Gaanman Awensai om uiteindelijk de staking uit te roepen. Eventuele stakingsbrekers werden ook gewaarschuwd. Hun boten zouden worden aangehouden en zij zouden zelf bestraft worden. Daarnaast vroegen de Okanische notabelen aan de Sweli-Gadu, in die tijd nog de pilaar waarop de Okanische Maroon samenleving was gestoeld, de andere goden en de Gayoka, de voorouders, om elke Maroon te straffen die tegen het algemeen belang in zou gaan. Eind februari 1921 was de Bagasi-staking een feit. Deze duurde 3 maanden, de langste staking in de stakingsgeschiedenis van Suriname, zonder daarbij een stakingsgas te hebben om de stakers te compenseren voor inkomensverlies tijdens de staking. En deze staking werd door de twee Gaanman gecoördineerd.